Europellers? Ja, ze mag zijn montage. Wat steek ik nog nou? Wat ik krijg zo aan. En wat heb je? 2 matrasjes. 2 matrasjes. 2 matrasjes. Teunus, Ja, jou bent toch zo mooi pensioen? ja. Ik ben mijn pensioen. Je hebt maar smoor druk voor je niet al mooi pensioen is. Maar dit houdt je jong. Hè? En ik blijf onder de meesten. Ja. Maar met die chauffeur zeg ik, hallo, ik zal het. Wat is dat nou? Wil je kriebel hebben? Maar hoe jong ben je jou? Ik ben om 82. Ja, ja. Hier is net 8, hè? Nee. Wil je nog wel energie? Jawel, oh ja. Ja. Nee, ik ben niet. Al sinds ik hetzelfde ben, nooit warrig. Ja, deze slachterij bedoel, maar de meisje ik al het boet nog, hè, alles kent. Ja, dat hier en spuitje, maar nou ja, dat onkruid neergeeft. De ramen helemaal altijd. Ja, ingrijende maat, alles op hele dingen. Hè. Ja. En je hier het werk daar om rampen kleren en dan wien weer al weg. Ja, terug hier. En als ik nog straks thuis kom, hier wij, dan ging ik naar Drachten. Daar was een kennisje van mij. Alle toonzen en ik erheen naar Durkertuin. Winter en zomer. Alle keer. Ik wil net van mezelf pochen, maar ik zal je vertellen, hè. Ik ben nu 82. Ik heb overal wel een werk om, ook dat wil. Ja, dat past net ook dus nou. Ja. Nou, dan komt de volgende. Ja, is echt weer meneer. Ik eet nooit. Ik heb nog niks aan. Eén bak koffie met hem. Oors niks. En dan eet ik jong, eet ik waar. En verder krijg ik niks. En ik ben zo zoon aan het bij. Maar weet je, ik ben ook een dijs hier ondersteboven donderd. Hij een boltiet. Ik ben hier ondersteboven donderd. Varkriest. Mij zo op papierkaarten. Die moesten in een container. Die jongens die vregen me, wil je me hem helpen? Ik zeg, wist wel. Dus ik help hen, maar een lang verhaal, een kwart maatje. Donder ondersteboven, de bril is er rond, de kop is er rond. Die ben in het ziekenhuis geweest, naar de dokter. En toen weer kleer, maar ze moest hechting erin waren, in de arm hier en daar. En toen zei ze op een van de rit, moet u ook pijnstillers mee hebben naar huis, Ritsma? Ik zei, nee dokter, ik heb thuis wel dat medicijn. Ze zei, hoe komt u aan medicijn? Ik heb 1 medicijn. En dat is, zei ze. Ik zei, dat is jenever met cola. En dat drink ik heel veel. Alle avonds. 2, 3 mixjes. En daar bloest de zon weer. Helder jenever.